Kelvin McIntosh, gefeliciteerd. 2-0 winst bij de Graafschap. Dat moet wel heel lekker voelen, of niet? Deze voelt heel lekker, ja. Vooral omdat vooral de tweede helft gewoon echt vechten was. En daar zijn ze natuurlijk goed in. Maar daar hebben wij goed tegenstand aangeboden. En uiteindelijk de 3 punten meegenomen. Henk de Jong, gefeliciteerd. 2-0 winst bij de Graafschap. Dat moet heel lekker voelen, denk ik. Ja, dit is wel een topclub natuurlijk. Of top, hè, voor ons in de keukenkampioen. Vorig jaar beide hetzelfde gehad. En als wij hier winnen, dat vind ik wel heel knap. En moeilijke wedstrijd. Hè. Op veld. Eerste helft gelijk op gaan. Maar op een gegeven moment pakken we de overhand in voetbal. Tweede helft opportunistische de Graafschap. En dat snap ik volledig. Want daar kunnen zij ons echt mee pakken. Hoe rustiger we bleven. En Sonny een paar keer mooi rustig. Ja, dan weet je dat op een gegeven moment dan ligt hij er. Dat was weer een echte Cambuur goal. Robert in spelen en draait en er komt een steekbal. Gio van die korte wereldgoal. Ja, daar houden we het overeind en wisselen we ook op resultaat. Dus met die snelle jongens, alleen die waren er 2 sprintjes kapot. Want er moesten heen en terug en heen en terug. Dus dat was eigenlijk jammer, anders kan je het verder uitcounteren. Ja, en voor de verdediging gewoon Joris Kramer. Hè, zodat ook alle ballen weggekopt worden. Ja, dus dat was eigenlijk jouw oplossing op de opportunistische lange ballen de hele tijd, tweede helft? Nou, niet de hele tweede helft. Was met name het laatste stuk waarna ze alle risico moeten nemen. Je wil eerst, als je te snel verdedigend wisselt, dan roep je het helemaal over jezelf af. Dus we proberen wel aanvallen te houden. Hebben we nu ook gedaan hoor. Maar op een gegeven moment wel wat controlerend op het middenveld. Ik denk dat goed uitpakte. De vechtersmentaliteit was wel echt vandaag. Hoe bespeel je dan zo'n ploeg met die alleen maar lange ballen gaat spelen op een gegeven moment? Ja, kijk, eerst zelf probeer je te voetballen. En dan lukt dat ook een aantal keer. En dan krijg je gewoon een aantal kansen. Zij worden gevaarlijk met ingooien, corners, vrijtrappen. Weet je, daar zijn ze goed in. En wat ik zeg, dat hebben we gewoon heel goed gedaan. En de tweede helft denk ik dat ze gewoon heel opportunistisch zijn gaan spelen met de lange bal. Dat de 2-0 dan valt, is wel een soort van opluchting. Moet je nog steeds alles blijven geven, maar uiteindelijk hou je het overeind. En dan nog even die wereldgoal van Giovanni. Hoe kijk je ernaar als voetballiefhebber? Ja, dat is een hele raar, hè? Maar dat bedoel ik niet raar, maar op de training ook, hè? Maken ze zulke mooie goals, jongen. Niet normaal. En dan ga ik gewoon direct weer door, maar ondertussen weet ik wel dat het een wereldgoal is. En ik gun het ze ook allemaal, en Gio helemaal natuurlijk. Uniek mannetje, doet het goed, heeft zich helemaal ontwikkeld, hè? Fysiek, topfit, eten, denkwijze, heel anders. Kijkt omhoog, zijn we mee bezig, hè? Niet alleen naar de grond kijken. Nou, maar die gunnen we het allemaal. De hele ploeg gunt het hem. Dus daar dus zijn we best trots op. 2-0, wat een goal was dat? Ja, fantastisch. Volgens mij Muren en Jamie die een duel winnen op de middenlijn. En Gio wordt diep gestuurd. En hij stift hem prachtig over de keeper. Dus dat was wel echt een ontlading. Ja. En nu was er gisteren iets minder mooi nieuws over het nieuwe stadion van Cambuur. Hoe kijk jij naar deze nieuwe situatie? Ja, ik kijk er anders naar. Ik denk dat dit een goede. Ik denk dat dit goed is wat er nu gebeurt. Het zat in een impasse, dan moet je stoppen. En dat biedt andere mensen, biedt dat weer, of andere partijen biedt dat een kans. Want dit gaat niet stoppen. Dit kan niet stoppen, dit mag niet stoppen. Dat weet de gemeente, dat weten de andere partijen die er graag mee willen doen, weten dat. Dus er zal een nieuwe partij komen en dan dat stadion gaat er komen. Het plan ligt klaar. Dus het is al begonnen met het ontwikkelen. Dus dat nieuwe stadion moet komen. Heeft Cambuur ook verdiend. 56 jaar hebben we dat nodig. We zijn van binnenuit sportief. Op andere vlakken zijn we aan het ontwikkelen. En dan kunnen we echt een goede club worden in Nederland. Nou, en daar moet Leeuwarden heel trots op zijn. Dus de schouders rondom de gemeente Leeuwarden. En alle mensen die daarbij horen. Samen met de partijen. En ik hoorde, dat vond ik wel mooi. Ik hoorde Otto van der Galien. Is een goed politicus. En ook een Cambuur supporter, dat weet ik. Maar die had er een goed verhaal over en daar hou ik me gewoon aan vast.